Mijn motivatie om het boek te schrijven is eigenlijk dat ik in mijn werk zie dat er best wel grote verschillen zijn tussen patiënten. Patiënten gedragen zich op hele verschillende manieren tegenover een arts. En er is een bepaalde manier die het meest effectief is. Ik noem die patiënten tegenwoordig powerpatiënten, omdat ik vind dat ze op een hele krachtige manier hun eigen behandeling helpen te verbeteren. Daardoor zijn ze sneller beter en hun behandeling verloopt ook vaak prettiger. Ze voelen zich daar zelf prettiger bij. En ik wil er graag aan bijdragen dat meer patiënten zich kunnen gedragen als powerpatiënten. Nee, maar dat hoeft niet door die meneer. Artsen vinden het heel belangrijk dat patiënten zich actief opstellen. Want als patiënt heb je een belangrijke rol in de behandeling van de ziekte die je zelf hebt. Patiënten kunnen zelf aangeven wat ze wel en niet willen in hun behandeling. En vaak onderschatten ze hun eigen rol daarin. En voor een hulpverlener is het alleen maar heel plezierig als mensen aangeven welke behandelingen ze wel of niet zouden willen. En als ze vragen welke keuzemogelijkheden er zijn, zodat ze goed geïnformeerd zijn en weten aan welke behandeling ze wel of misschien niet beginnen. Ik denk dat het uitermate belangrijk is dat een patiënt zich actief opstelt, zowel voor, tijdens als na een behandeling. Voor een behandeling heb ik heel graag dat mensen zich actief inlezen als het mogelijk is. Dat ze er goed nadenken over waar ze last van hebben en welke vragen ze willen gaan stellen. Ik vind het ook altijd mooi als mensen zich inlezen, het zij via internet, Google. Op die manier krijgen mensen veel meer zelfinzicht, kun je veel meer samen tot een diagnose komen en nog belangrijker dan samen tot een eventuele behandeling. Het boek helpt patiënten om de behandeling te krijgen die het beste bij hen past. Maar daar is wel voor nodig dat je je als patiënt iets anders opstelt, dat je je krachtiger gedraagt. Soms is dat best lastig, want je moet af en toe bijvoorbeeld je arts tegenspreken. Het boek helpt je om dat te doen en het laat je ook zien wat het oplevert als je dat doet. Bovendien staat het boek vol met adviezen in elke fase van je ziekte over hele praktische dingen die je kunt doen om daar de behandeling te krijgen die het beste bij jou past. En uiteindelijk om sneller beter te worden. Onze dochter van 16 jaar heeft sinds 4 jaar diabetes type 1. En na 4 jaar onder behandeling te zijn geweest in het plaatselijke ziekenhuis zijn we overgestapt naar een ander behandelcentrum. Wij waren ontevreden omdat er weinig keuzes gegeven werden in de behandeling. Het was meer zo van dit is de behandeling en zo word je ingesteld. En de communicatie tussen de diabetesverpleegkundige vooral en ons liep niet zo goed. Er zijn collega's van mij bij die vinden dat patiënten moeten doen wat zij zeggen. Ik ben niet van die generatie en ik ben het er ook niet mee eens. Het lijkt eigenwijs, maar het gaat om die patiënt. En ik vind het juist ideaal als mensen in discussie gaan, meedenken. Want dan zie je wat er leeft. Dan zie je ook wat bij die patiënt de beste weg is om te volgen. Wij merken dat dat beter gaat omdat we nu ook een bezoek aan het ziekenhuis nu ook veel zinvoller is. Je komt met veel zinvollere informatie terug. Om te weten van als je een keuze hebt, welke keuze je dan hebt en hoe je daarmee om moet gaan. Je kan dan weer een stap verder. Keuze heb je altijd wel. Alleen als je niet goed geïnformeerd bent, dan weet je niet wat die keuzes zijn. De Powerpyramide is een piramide die bestaat uit 5 lagen. Het is een model dat ik heb ontwikkeld om patiënten te helpen om precies te zien in elke fase van de ziekte wat je daarin kunt doen om die powerpatiënt te zijn en om sneller beter te worden. De piramide bestaat uit 5 niveaus. Ze gaan elk over een bepaalde fase van je ziekte. Bijvoorbeeld de fase waarin de diagnose wordt gesteld of de fase waarin jouw behandeling bezig is. En van tevoren al weten welke vragen wil ik stellen. En dan is het ook heel belangrijk, neem dat mee. Zorg dat je dat bij je hebt. Het zij ouderwets op schrift, het zij in je mobiel of met een iPad. En de specialist ook heel duidelijke vragen stellen wat je bezighoudt. En alleen al door goed geïnteresseerd te zijn en ook wat verdieping te hebben, dat nodigt de specialist ook weer uit om daarop in te gaan. Ja, als je goed op de hoogte bent, is het heel belangrijk dat je dat moet kunnen vertellen en dat je daar vragen over kan stellen en dat je dan een duidelijk antwoord krijgt over wat de mogelijkheden zijn. Ik vind dat als je
blijft communiceren met je artsen en verpleegkundigen, dat je dan voor kan zorgen dat je de beste mogelijke behandeling krijgt. Vooral goed op maat informatie over de behandeling van ons kind. En dat we in gesprek kunnen gaan over de behandeling. Dus de voor's en tegens kunnen afwegen, zodat we daar een goede keuze in kunnen maken. De P staat voor principes bepalen. Dat is het onderste niveau van de piramide, dat is echt het fundament. Wat daarin belangrijk is, is dat jij als patiënt er zelf van overtuigd bent dat jij net zo'n grote expert bent als jouw arts, alleen op een ander gebied. Namelijk op het gebied van jouzelf. Dus jij en je arts vullen elkaar aan. En op het moment dat je daarvan uitgaat, kun je ook die powerpatiënt zijn en kun je als partner met je arts er samen voor zorgen dat je sneller beter bent. De belangrijkste persoon is en blijft de patiënt. Dus op het moment dat je die patiënt gemotiveerd krijgt en dat je samen optrekt, want dat is het belangrijkste. En dan is als een patiënt goed geïnformeerd is, weet hij wat er aan de hand is en weet hij welk behandelingstraject hij wil gaan volgen. De O in de powerpyramide geeft jou precies aan wat je kunt doen om ervoor te zorgen dat jouw diagnose sneller wordt gesteld en dat de kans veel groter is dat jij de juiste diagnose krijgt. Er is niet één behandelingstraject. Er zijn altijd mogelijkheden. Er zijn vaak meerdere behandelingen mogelijk en het is natuurlijk ook altijd mogelijk om niet te behandelen. Je wilt weten wat al die behandelingen zijn, wat de gevolgen ervan zijn, zodat je samen met je arts kunt kiezen welke behandeling het beste past bij jouw persoonlijke situatie. Op het moment dat je dat samen met de patiënt overlegt en afstemt, dan is de patiënt meer gemotiveerd en kan die ook goed zelf bijhouden van oké, blijf ik nog wel mijn pad volgen. Als je eenmaal hebt gekozen welke behandeling het beste bij jou past, gaat die behandeling worden uitgevoerd. En ook dat is een fase waarin je als patiënt niet alles maar over je heen moet laten komen, waarin je juist een eenheid moet vormen, dat de behandeling zo goed mogelijk bij jou aanslaat en dat het zo goed mogelijk effect heeft. Dus het is de patiënt die elke keer moet kijken waar sta ik en wat wil ik. Het voordeel van beter geïnformeerd te zijn is dat de ziekte ook beter behandeld wordt. Omdat je, als je beter geïnformeerd bent, je ook beter weet waarom je iets doet en dus ook beter gemotiveerd bent om dat te doen. Een gemotiveerde patiënt, waarbij je verschillende behandelingsmogelijkheden met elkaar doorspreekt, een gemotiveerde patiënt heeft veel betere resultaten. De R staat voor resultaat behouden. Dat gaat spelen op het moment dat je weer uit het ziekenhuis bent, je bent weer thuis, je bent genezen of je moet misschien nog langskomen voor een paar controleonderzoeken. En in die fase geeft ook daar de powerpyramide je allerlei adviezen over dingen die je kunt doen om ervoor te zorgen dat je sneller beter wordt. En dat als er toch iets misgaat, als er een bijwerking optreedt, dat je daar snel bij bent, zodat de effecten maar klein blijven. Het gaat om jouw lichaam, het gaat om jouw ziekte. Zorg dat je goed voorbereid bent, zorg dat je weet wat je wilt vragen en vraag het, want het gaat om jou.